Zo jongelui, hier is jullie onderwijzer Toon Tomaat. En vandaag in de muziekles gaan we het hebben over de kindergalm en jullie brutale vriendje Jippe. Jippe, tippe, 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 top. Jippe duikt zijn neus, kop. Waar drinkt tegen het Limburgs plat? In ieder Limburgs dorp gaat op stad. Keerkom, joh, dat is de keerkom. Zing en spring met moed om, we zitten op in een bokskom. In een week de keerkom, drie keerkom. Ja, hier ben ik al, de allerslimste Jippe met een groot verstand. Ik ben de allerknapste hoe het Limburgse lunch. Jippelientje is mijn allerliefste, het liefst van allemaal. Ik ben op haar verliefd en dat is geen stom verhaal. Jippen is beroemd van Maastricht tot Mok. Jippen in een serie op het witte dok. Hij is voor de gemik, voor jong en oud. Soms dan is hij vrek, maar hij doet niet meer squat. Keerkom, joh, dat is de keerkom. Zing en spring weer goed om, we zitten op in een boksrom. In de week de keerkom, drie keerkom. De kindercultuurprijs, dat is cool, vet en super chic. Net als de kinderkraamsport of waardwedsen van techniek. Ieder jaar het KVL kinderkraamprijbek of het kinder-OLS. En wetsen, ik heb hier nog altijd verhoeden in mijn boxentest. Ja, zo is het wel weer goed geweest, Jippe. Tot morgen allemaal.